Malagasy kay kumupras paraunok iyan at makin su zadzay vat may su sakan slap mak zadzay vat gel di on my heart ani slap rat ikdang kanyo inigvit fanyo zay blame my vrouw ik zie riponi van ik se sangeruk ik kan het ook nog doen zoals zij dat willen. Ja, ik zie zo liefde wat mij nou via zo schaars maakt. Maar zij blijven. Coming again. Ik doe het via uang. Als het jouw liefde wat me zo aan je slaap maakt. Als het jouw liefde wat van mij aan nou zo schaars zou. Want zij is mijne en ik blij jou na. Want zij is mijne. Zij zal dit op mijn gedachten. Zij zal dit in mijn schedule. Van ik blij jou na. Ik blij jou na. Hoe kom het Jezus kaas? Wat het ik gemaakt? Je kwaad voor mij. Je kwaad voor mij. Hij is het nou.